Jurgen Teurwacht is bezig om de kinderen bekend te maken met de natuur. En dan vooral eigenlijk de buitenactiviteiten. Maar in verband met dat het dan de slechter weer is in de winter, doen we dan een bepaalde activiteiten binnen. We zijn nu 31 jaar zijn we al bezig met de kinderen. Dus we zijn al een hele tijd bezig. En degenen die er zijn, je ziet het zelf, ze zijn ontzettend enthousiast. Dus, en de leiding ook. We zijn heel blij dat we nog denk ik een 18 man leiding hebben. Die dan toch eigenlijk een zaterdagmorgen op willen offeren. Om even hier bezig te zijn. En als je dan de hand hoort als de activiteit voorbij is. Dan zeggen ze, oh wat leuk. En als je dan, als je de kinderen ziet, hoe enthousiast ze zijn. Ja, dan krijgen we nieuwe energie. Dan kunnen we weer tegen. Die mensen komen elke zaterdag in hun vrije tijd jullie helpen. En dat vind ik altijd heel bijzonder dat ze dat doen. En ik denk jullie ook, en ik wil jullie graag om die mensen een heel groot applaus geven, zo hard als je kunt. Maar ook de Jurgen Teurwacht. Want ook de Jurgen Teurwacht helpt elk jaar om te zorgen dat natuur goed is. En dat jullie van alles leren over de natuur, dat jullie ook later van alles voor de natuur kunnen doen. En daar ben ik ook heel blij mee dat jullie dat doen. En dan hebben we elk jaar een speciaal moment, dat is net al gezegd, dan worden de spelletjes uitgereikt voor de nieuwe leden. Daar hoor je er ook echt bij. En dan kun je later ook op bij de jeugdcultuurwacht blijven als begeleider. Of je kunt van alles gaan doen, dus ik vind het heel leuk dat dat gebeurt. En dan... Ga ze door, hè? Nou.